een uitstekende start gehad. Bij de vrouwje is Marit van der Wal van het heidenskip de vrouw in vorm. Met al meerdere 16 meter noteringen dit seizoen. Ze iepent hier met 15 meter nieuwtje. Ja, prima gedaan. Ik denk weer ongeveer dezelfde afstand als vorige week. 2 rondes gehad. Haar Hollandse concurrente is Dimfie van Rooyen. De nationaal recordhouster komt hier tot 15,46 meter en neemt de leiding oer. Rechter gaat hij dan hier voorbij de 15,19. Ja, nipt, maar doet het wel. Ging niet helemaal lekker daar. Klaske Nauta van Driels komt tot 14 meter 97 en dat zal goed wezen voor het derde plak. Maar wat kent Marit van der Wal nog meer? Zij had een soort drieging in de stok, maar hier krijgt scheef en bloedt hekje op 13 meter 90. Maar een heel eind uit de richting. Ja, die stok staat wel weer op een goed plekje voor Marit van der Wal. Dimfie van Rooyen kent de win aardig aan en zij verbetert haar. In haar vierde sprong naar 15 meter 85 en verstevigt de leiding. Want met 15,46 komt er nu weer 50 centimeter bij ongeveer. Marit van der Wal, die docht nog een gooi naar de eerste prijs. Komt ik heel heeg in de stok, maar blijft stikje op 15 meter 56. Goed voor het zilver. Maar ze vecht er wel voor. Mooie strijd daar bij de dames. Dezelfde dames. Bij de junioren zorgt Freerk Kramer van het heidenskip direct voor een verrassing. Want al in zijn allereerste sprong komt hij tot 17 meter 94. Een vierde afstand die een heel skoft steen blijft. De uitsprong te doen en die laatste klimslag niet meer te doen was inderdaad ook staat daar bovenaan. Hij dus daar volgde op de voet. De beste Hollander is Ricardo Fay van Haastrecht. Hij komt in het begin van de wedstrijd tot 16 meter 83. Nog even niet in de lijnenshirt springt, want dat ligt bij Erwin. Maar ja, inderdaad, dat lijntje dat verschuift hier altijd. Maar de omstandigheden binnen dreig ondervind ik Bobby Zwaagman van Driels. Hij kan de stok net onder controle krijgen. Springt vierd en eindigt als vierde. Dat werd meteen duidelijk, dat gaat niet lukken. Maar in de finale is het Jan Teerde Nauta van Driels die het een nieuw persoonlijk record leert. 18 meter 64. Gaat dat dan nu lukken? Het gaat er wel lukken, want zijn persoonlijk record staat op 18 meter 30. Nou, dat is hier dik voorbij. En daar hebben we lang op gewacht, Jan Teerde, om dat persoonlijk record eindelijk eens te verbeteren. En hij wint hier de nationale competitie. Al houdt er maar 1 centimeter oer op de sterke Ricardo Fay. Als je dan net voor het balletje keek, dan had hij het... 1864. Ja, dat... Nou, ik zeg het net onkom, want de eerste fjouwe sprong ging wel waardeloos buiten de sector en scheef. En, nou ja, en de laatste sprong plaats ik me nog even voor de finale. 16 maar 16 jonter en ik wist nou gewoon de insprong weer goed. Dus ik ga het 10 verder en hoppakee, 18 meter. Aanmerking. En bij de senioren is inderdaad degene die bovenaan staat, Rian Baas. Bij de senioren liet Theo's Hopma zien dat hij aardig in vorm is. Hij iepent met 18 meter 43. Zijn eerste sprong en we gaan dan verder met Freerk Kramer. Klassementsleider Arne Galema is nog beter in vorm. Maar een relatief makkelijk sprongje werd er toch het oergeert, komt hij nog tot 18 meter 93. Voorbij de 18 meter, mooi sprong om mee te starten zeg maar. En hij is ook dik opdraagt. En wat kan Jacco de Groot uit Woerden, de kopman van de Hollanders. Hij kan de stok net in de goede richting krijgen en eindigt boeten de sector. Die sprong is niet super lekker voor Jacco. En gaat hier ook zo te zien, want misschien nog wel buiten de sector. Arne Galema gaat terug met wat hij met de maanden wie. Makkelijk 4 springen. 19 meter 59 in zijn tweede sprong. En hij verstevigt de koppositie. Jacco de Groot hek het aan. Pakt het tweede plak oer van Theo Hopma met deze sprong van 18 meter 84. Dan de sprong 2 en 3. Maar Theo Hopma antwoordt. Hij komt daar 18 meter 96 in zijn vierde sprong en stiert weer kreeg op het tweede plak. Richting de 19 meter, ja, prima gedaan voor Theo Hopma. Het is nog niet verder, maar het zal wel bijna 19 meter zijn. En dan de man van de jongen, Arne Galema, want hij gaat weer verder.
Hij had net een soort tijd nodig, maar komt dat 9,82 meter. Gedaan. Gaan we wel meteen naar de... Dan Isbrand Galema, verrassend, want hij liep nu nog in de tweede klasse, maar komt hier dat 9 meter in en pakt het zilver zadwaande in deze nationale competitie. Richting de top 3. Dan moet het verder zijn dan 1884. En dus docht blikken dat die 9,82 meter de vierste afstand van de jongen is en geeft de winst dus naar Arne Galema. En daar Ja, Heudewien, moeilijke omstandigheden. Het ligt gewoon een beetje op de FK van Vlien hier. Toen werd het wat warmer misschien. Maar ja, we draaien springen, maar ja, er komt toch een winnaar uit. Dat is, ja, zo gaat het met die wedstrijd.